vind het fijn, dankjewel voor de uitnodiging. Ik denk dat de rollen eens omgedraaid zijn, normaal gezien ben jij de persoon die dat mensen interviewt. Vaak, ja. Ik ben eens benieuwd om jouw verhaal te horen, want en vooral eer dat we starten, ben ik ook gewoon eens benieuwd dat in heel dat landschap waarin dat jij actief bent, wat betekent mentoring eigenlijk voor jou? Ja, mentoring is op zich qua concept al zo oud als de mensheid. Hè. Mensen hebben altijd bewust of onbewust mentoren gezocht in hun leven. Hè. Mensen waar ze dingen konden van leren. Mensen waarvan men het idee heeft van dat zijn wijze mensen. Hè. Dat zijn niet noodzakelijk altijd oudere mensen, maar mensen die dingen hebben meegemaakt, een bagage hebben en waar je het gevoel hebt van hier kan ik precies iets van leren. Dus op zich is dat concept, dat is geen rocket science, maar dat is in de corporate wereld nog niet zo echt top of mind. Hè. En je merkt inderdaad dat mensen in hun carrièrepad doorgroeien en op posities terechtkomen waar ze dan vooral people management en leiderschap naar boven moeten brengen. En ja, dat is niet altijd even gemakkelijk voor vele mensen. En dan willen we eigenlijk hen via mentoring, zijnde iemand aanbieden die dat ook heeft meegemaakt, die in hun schoenen gestaan heeft, die diezelfde uitdagingen heeft meegemaakt. Dat ze eigenlijk van die mensen kunnen hands-on dingen gaan leren, gaan absorberen uit de ervaring en de wijsheid. Inclusief ook alle blutsen en balen dat die mensen zelf hebben opgelopen. Ja. Dat is eigenlijk mentoring. Dus ervaringsgericht, heel hands-on, heel pragmatisch kunnen leren uit wat anderen u aanraden om te doen, omdat ze hetzelfde hebben meegemaakt en u vooral willen behoeden om dezelfde fouten te maken. Ja, mooi. Ja, dat is eigenlijk mentoring als een zo efficiënt en effectief mogelijke oplossing om mensen snel te laten groeien. Wat ik wel bijzonder vind, het is eigenlijk jouw product. Hoe heb je dat dit jaar zelf kunnen benutten? Want het is wel, ik zou wel zeggen, oké, je hebt dat misschien niet gepland tijdens corona, maar je hebt wel je eerste jaar in corona. Dus, ja, volledig. Ja. Ik heb altijd, en dat is ook misschien de reden waarom ik er ooit mee begonnen ben, is omdat ik zelf ook altijd wel een mentor gehad heb. Ik heb pas een jaar geleden benoemd als mentor, maar eigenlijk was dat wel iemand die al 10 jaar lang voor een groot stuk mij op de kruispunten in mijn loopbaan wel wat de juiste richting heeft ingeduwd. Dat is één ding. Dus ik had ook al wel gevoeld wat de waarde is van wat een goede mentor kan betekenen. Dat is één ding. Maar ook door in heel dat proces van opstarten, van ondernemen, continu op zoek te gaan naar vormen van mentoring in uw eigen netwerk. Mensen die gelijkaardige ondernemersavonturen hebben meegemaakt, mensen die zelfs niet, maar andere relevante ervaringen hebben, daar feedback te gaan vragen, advies te gaan vragen. Het leuke aan corona, en zeker in het begin van het jaar, was dan, iedereen was beschikbaar zonder u te moeten verplaatsen. Dus eigenlijk heb ik daar wel heel veel uit gehaald. In mijn eigen netwerk heel wat mensen aangesproken. Ja. Advies en feedback. Als je nu bijvoorbeeld zou spreken over succes, wat betekent dat dan eigenlijk voor u? Ik heb voor mijzelf zo een formule van succes samengesteld. En ik denk dat dat vooral is doen waar je goed in bent en waar je heel veel energie uit haalt. Ik denk dat het de absolute eerste factor is. Je kunt geen succes behalen als je dingen aan het doen bent die ver afstaan van wie dat je bent, of waar je goed kan, of wat je enorm veel energie geeft. Dus in je kerntalenten gaan dingen doen. Ik denk dat dat het allerbelangrijkste is als basis voor succes. Hard werk, sowieso. Ik denk dat we daar ook niet flauw moeten over doen. Succes komt ook niet uit de lucht gevallen. Hetzelfde met ondernemen. Het is geen 9-to-5 job, dus het is iets dat je helemaal moet een deel van jezelf worden. Het moet echt volledig opslorpen, een passie worden. En uiteraard navenant ook wel de uren erin investeren. Maar ook, denk ik, timing is ook een heel belangrijke factor. Hè. Ik denk, hard werken en talenten, dat is dat je zelf kunt. Gewoon controle. Maar er is ook altijd een stukje geluk en timing dat daar ook in meespeelt. En ik denk dat je ook niet mocht flauw doen en zeggen van nee, geluk en timing is altijd bij. Dus ook in het hele ambitsverhaal denk ik dat de timing ook wel goed zat. En dat is een groot stuk door corona geaccelereerd. Is het bewustzijn in veel organisaties dat het menselijke stuk belangrijk wordt. Of dat belangrijk is en dat men daar misschien wat meer aandacht moet aan besteden.
ja, dat is nu eenmaal iets dat de afgelopen 9 maanden heel erg naar boven is gekomen en waar wij wel een heel groot stuk op zijn kunnen meesurfen. Dus dat is timing en geluk. Ja, ik heb corona niet gelanceerd, dus ik heb dat niet onder controle gehad. Ja. Nee, daar zit voor niks tussen. En ook timing in uw leven. Het gaan ondernemen op een bepaald moment in uw leven, dat is ook een timing factor. Op het moment dat je het gevoel hebt dat je de puzzelstukjes zo wat hebt om het te gaan doen, en dat heeft te maken met ervaring, met netwerk. En timing is denk ik een belangrijke factor in succes. Hè. Dat je op het juiste moment met de juiste service naar de markt komen. Ik denk dat onder andere door corona en alle stress en uitdaging dat meegebracht heeft voor heel veel organisaties, dat het bewustzijn wel gegroeid is dat het menselijke stuk, de people kant van de business, dat een heel belangrijk stuk is waar misschien in veel bedrijven tot voor corona misschien te weinig aandacht aan besteed werd. Je merkt dat als de dingen goed gaan, dan zitten mensen in de adrenaline van het succes en dan staat men niet altijd stil bij leiderschap en de juiste mensen op de juiste plaats hebben. Als het wat moeilijk wordt, dan zie je dat die dingen onder druk komen te staan. En dan zie je natuurlijk ook de verschillen tussen goed en slecht leiderschap naar boven komen. En dat maakt dat men in heel veel organisaties nu wel bewuster is geworden van dat is misschien toch niet oninteressant om daar eens wat meer aandacht aan te besteden. En ook vooral om onze managers die ondersteuning te bieden in hun uitdagingen die ze op people vlak tegenkomen. Ja. Je kan morgen een plan hebben, alles voor ogen hebben dat je wilt gaan doen, en dan is er zoiets als de realiteit. En er dienen zich dingen aan waar je niet op had gerekend. Ja. Wat zou jij als ondernemer adviseren aan andere ondernemers? Ja, ik denk het belangrijkste is het lange termijn doel, hè, het grote ideaal waar je wel naar streeft, van dat heel scherp te hebben voor jezelf. Dat je daar op zijn minst van boven op een berg de vlag kan planten. Dat is een hele belangrijke, want dat gaat zeker nuttig zijn als het moeilijk gaat. En die periodes zijn er uiteraard en zeer veel in de opstart, dat weet jij ook. Hè. Dus dat helpt wel, hè, om goed te weten van afstand houden, waarom doen we dit eigenlijk. En dat helpt wel, om de dingen in perspectief te zien. Maar evengoed ook in de periodes dat het goed gaat, dat je successen, kleine stappen in de goede richting doet, van daar ook wel oprecht fier op te zijn. Ik denk dat dat ook iets is, als ondernemer denk ik dat we vaak de neiging hebben om de lat altijd hoog te leggen en niet rap tevreden te zijn. Maar soms moet je dat ook wel kunnen en moet je ook wel terecht fier zijn en je successen ook wel durven vieren. Ik denk dat dat heel veel positieve energie geeft voor alweer een volgende etappe te lopen. Dus dat is zeker. Wat wij ook geleerd hebben is door heel veel zelf te doen, heel hands-on, heel do-it-yourself, self-made, low-cost, kan je enorm snel dingen leren. Op marketingvlak, door zelf met dingen aan de slag te gaan, experimenteren met content, met video's. Je staat in de eerste lijn om te zien van oké, wat werkt er, hoe reageert ons doelpubliek, wat zijn de resultaten dat we daarvan zien en zo kan je heel snel gaan. En dat is denk ik, snelheid is belangrijk, hè? Zeker als je met een goed idee op het goede moment komt, dan heb je niet de luxe om te lang te blijven hangen in de conceptenfase, hè? Je moet naar het doen gaan. En denk inderdaad snel genoeg gaan proberen, naar buiten komen, dingen testen, daar ook in te falen of dingen hoeven niet altijd per se perfect te zijn, maar ook gewoon snel leren, snel bijsturen. Ja, dat is iets denk ik wat wij toch zo goed mogelijk proberen te doen hebben en wat ik toch wel kan aanraden. En wanneer is het dan goed genoeg als je effectief iets naar buiten brengt? Of? Ja, het zal nooit niet goed genoeg zijn, maar soms denk ik dat je als je met de juiste dingen bezig bent en je doet dat met de goede insteek, dan mag je ervan uitgaan dat je na een tijdje wel boodschappen naar de buitenwereld kan brengen die authentiek zullen overkomen en die waardevol zijn. Dus ik denk niet dat je daar kan zelf inschatten wat is nu goed en niet goed. Gewoon door naar buiten te gaan, door actief feedback te gaan vragen in uw netwerk, maar ook in uw doelpubliek van klanten en zo. Dat is de enige manier om te voelen van zijn we goed bezig. Hè? Ja. Hoe reageert de buitenwereld op wat we aan het doen zijn. En zo ga je wel stilaan doorhebben van we hebben het recept een beetje gevonden. Ik ken jou al een beetje langer, Gerrit, en ik kan me nog herinneren dat er sommige gesprekken dat we hebben gehad gingen over
een beslissing nemen en dat je in plaats van de argumentatie te geven waarom dat een beslissing goed of slecht zou zijn, dat je afging op een gevoel. Wat betekent dat voor jou in het perspectief van ondernemen? Ja, voor mij persoonlijk heb ik door die afgelopen 9 maanden in het begin heel erg op gevoel te gaan werken. Het buikgevoel van welke mentoren zijn goede mentoren om aan boord te komen. Dat is zo'n heel typische beslissing waar ik heel lang zo op buikgevoel heb gewerkt. Maar dan door daar wel afstand van te nemen en door bijvoorbeeld jezelf af te vragen van ja, maar wat maakt nu dat je die mensen erbij wil als mentor? Ben ik heel snel ook ben ik tot de conclusie gekomen dat ik mijn eigen waarden heb ontdekt. Dat klinkt heel basic, maar ja, dat heeft lang geduurd en dat heeft eigenlijk tot een paar maanden geleden geduurd dat ik eigenlijk zelf ontdekt heb van ja, wat is nu echt belangrijk voor mezelf. Okay. En dat is ook heel belangrijk in de mensen, niet alleen de mentoren die via ons werken, maar ook de mensen die in uw eigen team erbij neemt. Ja, dat moet goed zitten, die waarden moeten dezelfde zijn, de mindset moet dezelfde zijn en dat is iets dat ik heel hard heb geleerd. Ja, mijn eigen waarden ontdekt en dan ook vooral geleerd van geen compromissen uit te sluiten en vooral u te omringen met de mensen die waarden delen. Ja. En eigenlijk een loyaliteit naar uzelf te tonen dan. Maar ik vind het heel interessant dat compromisloos, want basically, jij bent de verbinding tussen heel veel mensen. Maar ja, een compromis la Belge, dat is er zo soms een beetje ingeburgerd in onze cultuur. Ja. Dus compromisloos zijn, ik vind dat wel krachtig. Is belangrijk, denk ik, om trouw te blijven aan wie je zelf bent, waarom dat je het doet, de visie dat daarachter zit, de waarden dat daarachter zitten, dat is bijzonder belangrijk. Als je dat niet doet, dan keert dat als een boemerang terug, zeker in de moeilijkere periodes. Heb je dat al meegemaakt eerder? Ja, absoluut. En dat is iets dat je ook met vallen en opstaan moet leren. Hè. Je moet samenwerken met mensen bijvoorbeeld om af te tasten van zijn we wel voldoende. Ze hebben dezelfde mindset, hebben dezelfde waarden, dezelfde passie ook. En vaak, als het niet loopt zoals het zou moeten lopen, kom je wel vaak op dat niveau terecht, waar het dan toch niet helemaal goed is. En dat heeft vaak niks te maken met de persoon zelf, want dat kunnen fantastisch goede mensen zijn, maar dat is dan teken dat die mensen misschien niet in het verhaal passen. Ja, ik vind dat echt een boeiend thema, want langs de ene kant je kan lang over waarden spreken, alsof dat iedereen er wel een mening over heeft, totdat je zelf door bepaalde ervaringen gaat, absoluut. Waar je eigenlijk meer geconnecteerd geraakt met jezelf in plaats van met al die meningen rondom jou. Dat vind ik wel een subtiele balans, want eigenlijk in je business wordt er geluisterd naar de mensen, maar er moet ook wel, als ik het goed begrijp van de mentee, ook wel een concrete vraag zijn. Absoluut. En die persoon moet ook weten wat dat hij eigenlijk te weten wilt komen en wat hij een antwoord op wil. Absoluut. En dat is ook het sterke aan mentoring. Hè. Het is geen vrijblijvend babbeltje dat we eens gaan doen. Nee. We gaan mentoren met een duidelijk doel. Hè. En hoe preciezer het doel is, hoe beter de mentoring. Omdat je dan ook weer die vlag plant voor die mentee. Daar gaan we naartoe. Absoluut. En we volgen dat ook heel goed op. Hè. Dus in welke richting gaan we, zijn we het doel aan het bereiken of niet. En dat is voor heel veel mentees ook wel een stapje terugzetten naar de dagdagelijkse routine en daar bewust mee omgaan. Ja, en daar blijven bij stilstaan. Niet altijd even gemakkelijk. Dat kan ik me voorstellen. Absoluut. Als jij nu kijkt naar het afgelopen jaar, wat heb je dan, dus buiten je waarden dan, wat heb jij over jezelf en over je organisatie geleerd? Ook wat passie betekent. Hè. Je staat daarmee op, je gaat daarmee slapen, je droomt daarover, je wordt daar wakker van, je bent daar eigenlijk continu mee bezig, maar het voelt zo goed aan. Het is geen job, het is niet werken tussen aanhalingstekens, het is veel meer dan dat. Het zit op een veel hoger niveau precies. En dat is hetgeen wat ik al geleerd heb. Als al die parameters goed zitten en je zet dingen aan het doen in lijn met je waarden, waar je zelf ook sterk in bent en de timing zit goed,
dan kom je in een soort van flow terecht. En dan zijn er geen uren, dan zijn er geen limieten precies. En dan moet er natuurlijk ook wel een stukje bewaken. Hè, want het is bij mij ook wel een valkuil om daar dan soms een beetje in door te slagen. Dus je moet daar dan wel voor jezelf ook wel fysiek en mentaal een beetje balans houden. Maar als het goed aanvoelt, dan is het ongebreideld veel energie. Dan wordt het eigenlijk moeiteloos. De effort dat je erin steekt, dat voelt dan niet aan als een zware effort. Dat is zo. Ik zou niet zeggen dat dat moeiteloos gaat. Het is en blijft nog altijd wel een pad met veel hordes natuurlijk. Maar een keer over een hogere horde springen voelt dan wel oké. Ja, dat is waar. Dankjewel Tom voor jouw heel inspirerende vragen. Ik vind het interessant om jouw perspectief ook eens te leren kennen, want ik ken de meeste rondom jou. Maar ik vind, jij bent de source van het bedrijf, hè? Dus ik vind het heel interessant om te zien hoe dat je dit jaar geleefd hebt. En, curieus voor de toekomst. The best is yet to come. Hè? High five. Dank je.